er daarmee mis mee? Wat er mis mee is, niets. Het is gewoon stom. Wie ziet het eruit? Misschien. Maar niet hier, dat is de vraag. Het is al een beetje aan. Hier, dacht ik. 4. Oh, die ben niet. Niet tegen mij. Nee. Hey, Lucie. Wie is dat? Ik vind dat niet zo. Wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd?